Ja, jongens, Leonard Nienhuis die had het al over de Kuip. Dat is een heel soort mensen in Ljouwert. Ze hebben het gevoel, jongens, het kin. Heeft dat het gevoel, hè? Het kin? Ja, dat kan. Maar dat komt niet zo. Nee, niet heel enthousiast. De vorige keren ben ik ook zonder echt verwachting naar de wedstrijd tegen Ajax en tegen Utrecht gegaan. En dat is meegevallen. Ja, je speelt potverdikkie wel even tegen een nummer 5 club in Nederland in een uitwedstrijd. Maar toch, ja. Het moment is ideaal eigenlijk. Ja, het kan. En het is 1 wedstrijd, dat is het voordeel. En er kan van alles gebeuren. Er kan een penalty vallen, er kan een rode kaart vallen. Het moet een beetje meezitten. Maar als het meezit, dan is alles mogelijk. Ja, al weekend gaat het eigenlijk hoe deze wedstrijd reageert. Philippe, zou dat zelf weg? Ja man, het is, alle interviews die we maken hebben in de laatste 3 weken, daar kwam wel ergens het woord AZ voor. En dan zeiden de spelers, oh ja, nee, daar moeten we nog even net over praten. Zelfs Sipke Hulshoff beroept het in persconferenties het woord AZ al. En daar kun je dan merken dat het buitengewoon leeft. Ja, dat is wel opvallend, ja. Ja, nou heeft de AZ de hele week eigenlijk achter slettend warm traind. Ja. Joert, wie de training bij Cambuur wel gewoon openbaar. Is het bij hem alweer wat relaxter? Ja, dat denk ik wel. Wij komen van een wedstrijd die we 4-0 hebben gewonnen van MVV. En AZ heeft een wat vervelender recente historie. Ik noem een Olympique Lyon gewoon. Ja, maar dat is een topploeg. En 7-1 is heel veel. Maar dat blijft gewoon ook een hele goede tegenstander waar je van kunt verliezen. Dus zij hebben een beetje een rottige uitgangspositie voor zichzelf gecreëerd. Wij andersom. En ik hoop dat dat hun toch een beetje zenuwachtig maakt. Ja, want Cambuur had gewoon niks te verliezen. Nee, dat denk ik ook. En dat is echt wel de grote kracht van Cambuur. Maar dat wijze om Sadi Dessit in te gaan. Wat hebben we hier te verliezen? De was maar vooruit en de maar vergeen. Ik ben wel een beetje magerel, denk ik. Hier voor Utrecht echt net zo volle hoop. En dan gebeurt het toch. Ik hier nou werk. Ik denk, nee, AZ uit, maar dat wordt helemaal niks. Maar starig, moet ik wel eerlijk zeggen, begint het gevoel of het toch bij mij. En wat zou dan het ideale scenario wezen? Nou ja, dat is de Rinus Michels methode. Scoren in de 89ste minuut. Net dat je dan wat net meer de gelegenheid om liek te komen. Ja. Dat zou het mooiste wezen. Maar ja, ik moet ik eerlijk aan, ja, dat zoals objectief ben ik net en doe ik net dat het om Cambuur gaat dat ze het in AZ spelen. De wens is ook wel heel erg de vader van de gedachte. Dus het zou geweldig zijn dat ze dit redden. Dat zou voor mij ook een hichtepunt zijn in mijn carrière als verslagjouwer. Dat ik mijn Cambuur naar de Kuip ga. Op 30 april. Op 30 april. Ja. Kun je je voorstellen? Dat is toch fantastisch. Ja. Nou goed, eerst nog winnen van AZ. Nou, eerder toekomt, zie ik dit verhaal Joet ook in het Fries Dagblad. Want Jim Wolff verzelt graag een nieuw stadion. Nou wie er oude Nemanje een bestet een Rietsbijeenkomst. En er zijn 3 scenario's bepraat. En eigenlijk komt erop deel dat de gemeente variërend van bedragen van minimaal 4 miljoen tot maximaal 14 miljoen toch redelijk naar de boezem had. En dat wil nevens mij altijd zijn is van ja, het kost de gemeente heel veel geen yield. Hoe zit het nou? Nou, ten eerste, alles wat er geschreven is, ik kan het niet 1 op 1 bevestigen. We hebben een aantal dingen vertrouwelijk met de gemeente gedeeld, al maandenlang. Dus, en dat is nog steeds vertrouwelijk. Dus alles wat er geschreven wordt, dat kan ik niet zomaar bevestigen. Maar kost het de gemeente yield, het Nijstadion? Nee, zoals wij het scenario met de gemeente besproken hebben als eerste optie, is dat zeker niet het geval. En er komen nu wat scenario's langs, wat varianten. En dan is het ook niet zo dat er subsidie of zo in moet. Dus dat is echt anders dan dat het nu gesuggereerd wordt dat er zomaar geld van de gemeente in moet. Maar ja, daar kan ik nog niet meer over zeggen dan dit. Het scenario wat wij met de gemeente besproken hebben en wat in mijn beleving een heel goede optie is, daar hoeft er geen euro van de gemeente naar de club. Nee, de duurste optie, het duurste scenario, steeds maar die variant, die kost het dan tussen de 13 en de 14 miljoen euro. En dan zou de gemeente Ljouwert het stadion, die zou dan het stadion Keepje eigenlijk, dan zou de gemeente dus eigenaar wezen van het stadion. Heb je hem daar iets op zin? Nee, ik heb daar niks op tegen. De eigenaar van het stadion, dat mag voor mij een ontwikkelaar zijn, dat mag Cambuur zijn, dat mag de gemeente zijn. Daar heb ik geen uitgesproken. Belangrijkste is dat het er komt. En welke scenario dan iedereen het meeste past, dat past ons dan ook. Ja, maar dit is geen kink in de kabel, er is niks van de hoorn. Jim, komen nog altijd, is de bedoeling, deze maand met Goed Nijs? Ja, ik heb geen reden om daaraan te twijfelen, nee. Deze maand dus? Dat is wel mijn gevoel, ja. Ja, oké. Ja, dat is een goed gevoel toch, hoe het stadion, dat komt er toch? Dat komt goed. Ja, dat komt goed. Alle stopluchtjes in zijn stadion op green, dus ik denk dat dat clear komt. Oké, even een quizje, want ik weet dat ben gek op quizjes, hè? De laatste keer dat een ploeg uit de eerste divisie in de finale stier, dat wie een jochetje 94. Feyenoord, Tjen.
De tijd loopt, heren. Helmond Sport? Helmond Sport, nee. Ik denk NEC. NEC, uitslag? Geen idee. 2-1 voor Feyenoord. Maar ja, dat is, het wie wel goed trouwens, respect daarvoor. Maar... Was dat jaar dat ze toen tegen Barcelona in de eerste divisie speelden? Nou, ik weet ook niet. NEC, ja. Ik meen dat NEC toen in Europees tegen Barcelona speelde in de eerste divisie. 2-0 voorkwam ze. Ja. Volgens mij wie dat nog langer weer waarom. Okay. Maar goed, wat wordt het morgen? Dat is natuurlijk volle belangrijker. Nou, wat voor ons belangrijk is dat we lang in de wedstrijd blijven. Het moet lang een wedstrijd blijven, dat zag je tegen Utrecht ook. 1-0 achterkomen is geen ramp, maar het moet niet 2-0 worden. Nee. Zij moeten zenuwachtig worden. Als wij in de wedstrijd blijven en we kunnen in de overdrive, zoals dit team dat kan, dan is alles mogelijk. Dus ik heb er een goed gevoel bij. Maar het is meestal heb je ongelijk, dus noem een uitslag. Ja, dat moet je er niet bij zeggen. Nou, dan zeg ik dat we met panels doorgaan. Oké. Geert? Nou, liever alsjeblieft maar net meer op panels omkomen, want dat is slecht voor het hart, ken ik u de ervaring maar delen. Ik ben het met Gerald eens, als lang in de wedstrijd bleef is, dan is dat in het voordeel. Ik mag toch optimistisch blijven, want ik denk toch dat Cambuur weer voor een daverende stunt zwaar. Het wordt 2-1 voor Cambuur. En dat gebeurt al jaar in 90 minuten. Binnen 90 minuten. Dat is een fantastisch scenario geweest. Dat is een beetje bedoeld daar in Alkmaar. Want volgens mij van de laatste 6 hier zien ze minstens 4 keer in de hele finale AZ. Ja, maar een keer ophouden. Wat ik een keer ophouden. Nou goed, let het dan ook maar bij de hele finale bij jou. Heren, Tiege, dank voor je komst en morgen een heel soort succes beide. Dank.